Een schrijver vergeet nooit de eerste keer dat hij een paar munten of een lofuiting accepteert in de ruil voor een verhaal. Nooit vergeet hij de eerste keer dat hij het zoete gif van de ijdelheid in zijn bloed voelt. En gelooft dat de droom van de literatuur in staat zal zijn hem een dak boven het hoofd te verschaffen. En dat zijn naam, gedrukt op een miserig stuk papier, ongetwijfeld langer zal leven dan hij. Een schrijver is veroordeeld tot de herinnering aan dat moment, omdat hij dan al verloren is en zijn ziel een prijs heeft. Het spel van de engel, van Carlos Ruiz Zafón, schrijver van De schaduw van de wind. Over een geobsedeerde schrijver, een onmogelijke liefde en de macht van woorden.